Een tuin is mooi met vele soorten bloemen en planten. Niet alleen de mens geniet ervan, ook insecten en vogels maak je er blij mee. Het leuke is, je kunt je tuin heel makkelijk nog iets aantrekkelijker voor ze maken. Ja, je hoeft niet aan de rand van een dorp te wonen of in een grote vrijstaande boerderij om vogels in je tuin te hebben. Ik denk dat sommige mensen wel weten, als je een beetje moeite doet om je tuin vogel- en insectenvriendelijk te maken, dat je toch van alles op bezoek krijgt in je tuin. Ja, ze komen toch een beetje vanzelf eigenlijk? Ja, als je er goed voor zorgt, dan komen ze vanzelf. We hebben hier een nestkastje hangen. Dat is een eikenboom. Ja. We hebben overal mezennestkastjes ingehangen. Vogels eten natuurlijk ook wormen en slakken. En we merken het nu ook al, dat er toch de populatie eikenprocessierupsen dan wat minder wordt. Ja, want die mezen die eten die processierupsen. Ja, die vinden dat heerlijk. En het is een natuurlijke vijand. Dus het is beter om het zo in balans te houden als dat we met andere middelen gaan werken. Ja. Kastjes kun je eigenlijk het hele jaar door ophangen. Het meest ideale is al rond de herfst daarmee te beginnen, zodat ze het richting het voorjaar al een plekje hebben gevonden. Ja. En wat ook belangrijk is voor vogels, ze houden niet van al te strakke tuinen. Ja. Ja, ik zei hier al, lekker wat takken en bladeren waar ze zich tussen kunnen verstoppen. Een grasmatje waar ze wormen uit kunnen plukken. Een grote border waar ze ook lekker in kunnen vroeten, want dat vinden ze natuurlijk ook heerlijk. Om een bijen- en vlindervriendelijke tuin te hebben is het belangrijk dat je eigenlijk vanaf het vroege voorjaar tot laat in de herfst iets hebt staan waar ze op afkomen. Er moet altijd iets te halen zijn. Altijd iets te halen zijn, waar ze nectar uit kunnen halen. En deze viburnum, ja, je ruikt het hier al een beetje. Hij ruikt ontzettend sterk, dus hier komen ze wel op af. Nou, we zitten dus nu vroeg in het voorjaar. Je ziet dat deze begint al een beetje uit te bloeien. Ja, dan moet er dus een vervolg op komen. Hier staat Achillea. Hier komt in de zomer komen hier mooie grote gele schermen in. Ja, daar zijn vlinders en bijen ook dol op. En hier, misschien herken je hem wel. Ja. Dit is de uitgebloeide vlinderstruik, de Buddleia. Maar die gaat in de zomer ook weer volop bloem geven. En hier aan de achterwand zie je ook klimop. En die gaat juist in de herfst mooie bellen geven. En daar zijn bijen en vlinders ook weer dol op. Dan zijn we eigenlijk één insect vergeten. En dat is eigenlijk wel mijn favoriet. Ja. Dat is het lieve heersbeestje. Hij ziet er natuurlijk heel lief uit, maar hij is ook helemaal wild van luizen. Dus als je lieve heersbeestjes in je tuin hebt, heb je geen last van luizen. Dus door je tuin zo optimaal mogelijk in te richten voor vogels en de verschillende insecten, kun je een heleboel plagen voorkomen. En dat scheelt natuurlijk heel veel werk. Dat hoor ik graag.